hier wordt gewerkt. Ja, zeker. Want je zei net van, ik gewoon even mij helpen. Zeg je dat Ja, niet? daarvoor had ik even anders schön willen doen. Ja, want als er een veld, dan... Dat bedoel ik. Slecht om mijn tienen. Nee, meneer kan de steen gebruiken wat ik kwijt wil. Dus dat is goed. Dus die mensen komen de steen halen die het hier Ja, kwijt wil. ja. Kijk, En dan kan ik meneer gratis aan helpen. Dus dat is toch prima, hè? wat hebben ze bij je ook voor functie gehad dan? Bij wie? Hebben die Oh nee, dat is nu allemaal eruit gehaald. Dus. Oh, dat heeft doorgelegen. Ja, ja. En achter een stukje. En waarom wilt je er vanaf? Ik ga hem opnieuw bestraten. Ja. Bestroten. Ja. Ja, ik niet, hè. Dat laat ik doen. Dat laat je doen, maar daar komen geen fijne blunkjes in of zo? Of, Jawel, tuurlijk. Jawel. Ja? Moet vragen in het kader van het regenwater. Hè. Hey, Ja. kijk. Ja. Je ziet... Het moet niet alleen maar grind en steentjes, moet ook zorgen dat we Ah, regenwater kwijt kunnen. Ja, kijk, want dat is namelijk dat is een probleem tegenwoordig. ja, absoluut. De lui die allemaal de zaak dichtklinkeren. Het regenwater kan niet meer snel genoeg de grond in, geit in het dingen en alles lep over en mensen Ja, hebben... klopt. Klopt. Zeg, een keer zit onderweg? Heb je hem door? Jazeker. Ja? Jazeker. Oké. Programma bekend? Ja. Jurg? Ja. Oké. Kijk, niet iedere keer, maar hoef ik wel niet. eens een keer. Jo. Ja. Jo. Op- of aanmerkingen? Nee, Dingen gaan die vooral we- zo door. Dingen die we nog beter kunnen doen? Altijd leuke dingen om vernieuwingen te ontdekken, hè, denk ik. Andere dingen ben je al een die voor verbetering van Nee, daar op zien? dit moment niet. Oh, op dit moment Nee. niet. Goh! Dus die veren die kunnen we ons op de hoed steken. Doe dat, doe dat. Hey, en je woont hier... Met mijn kinderen alleen. Ja, Nou ja, dan zit je in de lijn. nee, zeker niet. Dus prima. Hoeveel kindjes Kinderen? heb je? Nou, kinderen. Ja? Het zijn geen kindjes meer. Het zijn een zoon van 19 en een dochter van 23. Ja. En die wonen nog allebei thuis? Ja, die vinden het goed bij mama. Kijk. Ja. En mama vindt het ook fijn dat ze thuis wonen. En zeker nu. Nu voor meer thuis zien werken. Dus ja. Zit je elkaar niet op de lab? Nee, absoluut niet. Nee. Kinderen zitten wel op een eigen kamer, maar ik vind het fijn. Nee, prima gaat dat. En ze werken allebei of studeren ze? Mijn zoon studeert en mijn dochter die werkt. Ja, die werkt in de verpleging. En, Ah. Ja, dus die is hard nodig nu. Hè. Is dat een frontsoldaatje dan? Nou, in een verpleegkliniek, dus niet echt in een ziekenhuis. Oké. Ja. Maar hebben ze in de kliniek corona gehad of hebben ze het boete de deur Nee, dat kunnen ik halen? weet. Ja, volgens mij hebben ze het moeten doen. In ieder geval, hij heeft het niet gehad, dus ze is ook getest, maar ja, is weggebleven. Met gevolg dus ik gedaan en niet op denk ik. Vond de dochter het wel spannend? Je hebt er eigenlijk heel rustig met hem. Ja? Ja. Was de echte zorgmedewerkers, Ja. die hebben zoiets van Ik stond er eigenlijk van te kijken. Ik denk, nou echt, pak het heel relax op. Ja, niet lullen maar poetsen. zo is dat. Ja. En de Geef ze van de moeder. Oh ja? Ja, dat denk ik wel. Of zit je zo'n nuchter... Ja, ik denk het wel. Ja. En de zoon blijft ook heel rustig erbij, dus dat is wel lekker. Ja. En wat studeert hij? Die gaat nu beginnen aan international business. En die had nu een tussenjaar. Die zou gaan reizen. Alleen helaas, dat gaat ook niet door. Hè? Ja. Het is echt... we hadden laatst aan ook al zo'n gesprek in... Ettervoort geloof ik. En er was ook een jong, die had ook een tussenjaar. Het tussenjaar is tegenwoordig... dat is echt iets van de huidige generatie, hè? Ja, klopt. Geef zijn zon gelijk, hè. Die zeggen, als het die nog een keer over moest doen, die ik gedaan hier. Ja. Nou, ik moet heel eerlijk bekennen dat ik heb me daar zelfs 2 gepermitteerd. Echt waar? Ja, omdat ik nog mijn middelbare school niet precies wist wat ik moest gaan doen. En ik moest dat papa en mam niet aandoen om aan een studie te beginnen die veel geld kost. Was ze misschien toch nog een jaar weer mee stopt. En toen ben ik maar gaan werken. Oh, gaan werken echt. Ja. Maar niet dat ze zegt van ik ga lekker reizen of je gaat van de wereld zien. Nee, ik heb ervoor gekozen om toch een beetje het werkende leven al te gaan verkennen. En wie het is om die eigen centjes te verdienen. Ja, ja, dat is niet verkeerd. Een reis Kijk. hebben we later wel gedaan. Ja. En wat doet jij als ik vroeg me? Ik werk bij een gemeente Heerlen. Ja, Ambtenaar. afdeling veiligheid. Dus, Oh. ja. Ja. En wat duizen ze dan? Ja, diverse dingetjes. Bibop-coördinator onder andere.
Stukje. Wat is bebop ook alweer? Dan controleren voor eigenlijk vergunningaanvragers op integriteit. Makkelijk gezegd dan. Dus Oké. wordt getoetst op levensgedrag en op integriteit of de gelden van de goede stromen afkomen. Oh, Dus ja, en dat zonder, want dat mag je natuurlijk niet, hè? Dat is ambtsgeheim of beroepsgeheim. Maar gaat dat dukker mis op bijvoorbeeld waar geldstromen van afkomen? nou ik denk op dit moment dat het genoeg in de publiciteit is. Dat ze ziet dat er genoeg sprake is van ondermijning. Ja. Ja. Ja, ook in de zin van, wat was het nou ook alweer eens, dat criminele organisaties die waren nou heel erg geïnteresseerd in, wat was het ook alweer eens? Er werd geen ongetwijfeld. In bepaalde ondernemingen en zo om die over te nemen. Dat soort dingen, dat kreeg je dan. Ja. Dus je ziet eigenlijk een beetje een soort van Sherlock Holmes eigenlijk. Ach ja, dat is hoe je wilt noemen. Hè. Dat doe ik natuurlijk wel samen met allemaal andere collega's. Ja. Hè. Dat is niet Maar- organisaties. Zou je kunnen zeggen dat het afwisselend werk is? Ja. Spannend? Ik vind een afdeling veiligheid is altijd wel wat anders. Hè. Iedere dag wat anders. Ja. En wie ziet je door ingerold? Nou, ik kom van origine uit het onderwijs, dus heel het anders. Ja. En eigenlijk via allerlei omwegen, cursussen, ja, zit ik genoeg zit. Heb je voor de klas gestaan ook? Nou, in de periode toen ik van de opleiding afkwam, van de PABO, was eigenlijk geen werk. En heb ik wel heel veel vervangen. Dus ja, helaas. Welk vak of welke vakken? Het was basisonderwijs. Oh, basisonderwijs. Ja. En dan praten we over hoe lang geleden? Heel lang geleden. Moet je dat weten? Maar ziet je dan ook nog een soort van, een beetje een af en toe een juf geweest voor de kids toen ze opgroeiden? Nou, volgens mij zien dat altijd de slechtste opvoeders, zeggen ze wel eens, hè? Onderwijzers. Ja, maar die Klopt dat? die weten het toch altijd zo goed? Nou, ik heb het proberen goed te doen. Ik doe het al 16 jaar alleen, dus ik denk prima. Het feit dat ze nog bij me toeschoenen. 16 jaar. Ja, Single parent. single parent. Maar wel een goede ex-man die nog mee ondersteunt hoor. Oh, daar huurt ze ook wel eens andere verhalen. Ja, Maar als goede, in goede verstandhouding, zeker, absoluut. Ja. goh, Ja. dat is Het ook is fijn. een keuze die ze gemaakt hebben met z'n tweeën om kinderen te krijgen. En ik vind fijn dat ze dat ook gewoon goed kunnen blijven door gewoon aanzetten. Ook al hebben ze het idee van we gaan het niet samen doen, dan kunnen ze toch ja, Maar toen waren de kindjes 3 en 7. 4 en 7. Ja. 4 en 7. Ja. Hebben ze door meute mee gehad, ook in de jaren daarna? Nou, ik denk met name omdat ze goed met elkaar kunnen blijven communiceren, elkaar niet zwart maken. Denk ik dat ze voor de kinderen makkelijker maakt. En ik zeg altijd, eigenlijk gaan ze er heel goed met hem. Ja, Dus eigenlijk heb je altijd een beetje hetzelfde pad bewandeld. absoluut. Ook, Ja. ook qua opvoeding en zo. Ja. Want wie heb je dat verdeeld dan? Wanneer gingen de kindjes, toen ze nog kindjes waren, naar papa en wanneer waren ze dan toe? Eén keer in de 2 weken een weekend. Dat is het enige. En eigenlijk toen ze 12 en 13 waren, gingen ze niet meer. Bleven ze bij mij 24/7. Ja. Oh, Ja. maar ze hebben nog wel contact met pap. Zeker. Ja? Ja. Ja. Wekelijks. En Igor, ik heb ook veel contact met hem. Dat is mijn buurvrouw. Hé, hey, buurvrouw! Kan ze er even bij komen? En daar, ja, maar we zullen weten dat we in een streek zien, hè? Wat dit nu allemaal goed samen? Dat weet ik niet. Alsjeblieft niet. Kleurrijke buurt. Tenminste, Heerlijk. als ik Ja, naar de buurvrouw kijk. ja. Hé, maar... Positief. Positieve buurt. Ja? Ja, lekker. Waar merken ze dat aan? Gewoon prettig. Gewoon een heel heren. Ja. Dus er is sprake van sociale cohesie en... Enigszins, niet echt heel veel. We lopen niet de deuren plat bij elkaar, maar ik vind als er het is, moeten we toch met elkaar kunnen communiceren.
En elkaar helpen waar dat nodig is, ja. Maar ik woon er nog niet zo lang, dus dat zie je wel. Ik ben nog altijd bezig met... Waar zit je vanaf gekomen dan? van IJsden. Ja, van het dorp. Dus je wordt het dorp muug gedacht van... Nee, ik word niet moe, maar ik wou eens gedaan anders. En voor de kinderen wordt het meekelijker lekker in de buurt van de Charle. Dus ja. En dan hebben we dat een tijdje geprobeerd. Heb ik gehuurd gezeten aan de overkant. En toen hadden we ze gehad van nou, dat bevalt goed. Mijn nichtje deed het huis weg. Ik zeg nou prima, doen we dat nemen. Wat deed je het huis weg? Mijn nichtje deed het huis weg. Uw nichtje? Ja. Mijn nichtjeke? Mijn nichtje. Mijn nichtjeke. Die had hij dus... Ja, die had hij gewoond. En die verkocht het toen. Ik zeg, nou, misschien is dit leuk. 3 slaapkamers met de kinderen had ik dat nu deed. Toch eens proberen in Maastricht te wonen. En dat bevalt eigenlijk helemaal prima. Ja. Zit je een geboren IJsdenaar. IJsdenaar? IJzense. Ja. IJsdense? Ja. Oké. Ja. Opgegroeid met de bronk en zo? Ja. Oké. Geren gewoond altijd. En mijn ouders wonen er nog, dus ik kom er nog wel met regelmaat. Ja. Hey, tot slot, we stonden nou bijna, want er trilt nou iets in mijn boxentest en dan weet ik dat we al 11 minuten met elkaar stonden Echt waar? te kletsen. Ging dat zo snel? Dat ging zo snel. Dat is meestal hè, time flies when you're having fun. In de tussen hebben ze de steentjes Ja. opgegraven. Dat heb ik nog niet geholpen. Ja, maar ze komen nog een volgende lichting halen, dus Oké. misschien kan ik daar Oh, dus die deal is al gesloten. Nou, is toch fijn als iemand kan helpen ermee? Ja. Ik zeg altijd lang leven Marktplaats, hè? Nou, daar ben Ja. ik met ook eens. De helft er ook wel eens dukker vervelende dingen aan over mensen die niet opkomen dagen en zo. Klopt, ja. Alleen het is wel zo dat met name met dit soort dingen, als mensen een plezier ergens mee kunnen doen, Ja. en dan hoeft er zelf niet mee te gaan slijpen. Nee, daarom. Je moet wel een container laten komen voor andere tegels wat niemand wil hebben. Dat zijn van die grindtegeltjes. Oké. Dus ja, helaas. Dus mocht iemand van jullie interesse hebben, ik heb nog grindtegels over.